grâce. Lisons rapidement dans le livre de Genèse, chapitre 3. 8e verset. Jusqu'à, on peut lire jusqu'à 21. Mais disons verset 8 jusqu'à verset 13. À la maison, on peut lire jusqu'à verset 21. Lisons Genèse chapitre 3. Verset 8 jusqu'à verset 13. Amen. Alors ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait le jardin vers le soir. Et l'homme et sa femme se cachèrent loin de la face de l'Éternel Dieu, au milieu des arbres du jardin. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, où es-tu? Il répondit, j'ai entendu ta voix dans le jardin et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Et l'Éternel Dieu dit, qui t'a appris que tu es nu? Est-ce que tu as mangé de l'arbre donc je t'avais défendu de manger? L'homme répondit, la femme que tu as mise auprès de moi m'a donné de l'arbre et j'ai en mangé. Et l'Éternel Dieu dit à la femme, pourquoi as-tu fait cela? La femme répondit, le serpent m'a séduite et j'ai mangé. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Seigneur, nous voulons partager ta parole. Donne-nous la simplicité du langage. Et je recommande cet auditoire entre tes puissantes et saintes mains. Utilise-nous puissamment notre Dieu. Car la Bible dit, ni par la force, ni par la puissance, mais par ton esprit. Et la Bible ajoute encore, c'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de ta part. Seigneur, nous voulons être commandés par ton esprit. Parle-toi le véritable maître. Parle-toi l'enseignant par excellence. Règne en tant que maître. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Ok, nous bénissons le Seigneur. Il nous a fait grâce d'être là encore cet après-midi. Je bénis la présence des hommes de Dieu qui sont une bénédiction pour le peuple de Dieu, bien pour l'église du Seigneur. Et je bénis aussi le peuple de Dieu. Sans vous, le culte ne serait jamais possible. Amen. Vous êtes tellement précieux dans les yeux de votre Dieu. C'est lui qui vous a racheté. Amen. Aujourd'hui, je voulais parler de la résolution de la crise. Ici, dans le texte que nous venons de lire, il y a une crise qui se produit. Le monde a été créé par notre Dieu. Tout a été parfait. Les promesses de Dieu étaient là. Le jardin était là. La nourriture était là. Mais le monde est tombé dans les crises. Oh, alléluia. Aujourd'hui, dans le monde que nous vivons, la crise, on peut pas seulement parler que nos crises d'armée ou bien crise d'une guerre. Dans le monde que nous vivons dans cette période, on nous présente la crise sanitaire. Donc quand il y a un problème de santé, dans le problème des pandémies ou bien des épidémies, on peut les déclarer comme étant une crise. Donc le monde a vécu plusieurs sortes de crises. Nous vivons dans cette période de crise sanitaire. Partout il y a des cris d'alarme. Partout il y a des cris d'organisation ou bien cris de dirigeance. Afin comment
intervenir et comment bannir la crise. Over hoe wij deze crisis kunnen uitbannen. Mais là où nous venons de lire, Maar waar wij net hebben gelezen, nous constatons la crise qui s'est posée dans le monde. zien wij de crisis die in de wereld was gekomen. La crise que nous venons de lire De ici, crisis die wij hier hebben gelezen, c'est un sujet un peu délicat. is een beetje een delicate onderwerp. C'est un sujet qui a suscité même des doctrines. Die zelfs meerdere doctrines heeft uitgebracht. Je serai tellement prudent parce que c'est un problème doctrinal. Dus ik zou heel erg voorzichtig zijn met wat ik zeg. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand on traite des textes pareils, Wanneer we zulke teksten gaan behandelen, on doit être très prudent. moeten we heel voorzichtig zijn. Parce que c'est là où tout a commencé. Want dit is waar alles was begonnen. A engendré beaucoup de doctrines. Het heeft vele doctrines uitgebaard. A engendré beaucoup de confusion. Vele verwarring uitgebracht. Même la religion Zelfs religie a connu beaucoup de branches. heeft vele branches gekend. À partir de ce texte, Vanaf deze tekst. Dieu a créé le monde. God had de wereld geschapen. Dieu a mis l'homme dans les jardins. Hij heeft de mens in de tuin gezet. Dieu visitait l'homme chaque fois. God bezocht de mens elke keer weer. L'homme était dans une parfaite relation et communion avec son De Dieu. mens was in een perfecte relatie en communie met zijn God. L'homme avait la responsabilité de dominer sur toutes les De choses. mens had de verantwoordelijkheid om te domineren over alles. L'homme avait la responsabilité de donner les noms à tous les animaux. En de verantwoordelijkheid om de naam aan alle dieren te geven. Les jardins étaient contrôlés par l'homme. Heel de tuin werd gecontroleerd door de mensen. L'homme avait la responsabilité de tout. De mens had de verantwoordelijkheid over alles. L'homme avait la responsabilité de cultiver et de garder les De jardins. verantwoordelijkheid om te bewerken en te onderhouden van de tuin. Le Dieu responsable Een verantwoordelijke God a voulu d'abord planter d'abord les jardins. wilde eerst de tuin beplanten. Après, il a pris l'homme. Daarna pas nam hij de mens. Il a amené l'homme dans les jardins. En hij zette de mens in de tuin. Afin que l'homme puisse continuer l'œuvre que Dieu a commencée. Zodat de mens verder kan gaan met het werk dat God was Dieu begonnen. a dit à l'homme God zei tegen de mens d'être au milieu des jardins om in het midden van de tuin te zijn. pour garder Om te behouden et cultiver. en om te bewerken. Oh, amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Dieu a béni l'homme. God had de mens gezegend. L'homme avait la De bénédiction. mens had de zegening. Dieu visitait l'homme. God bezocht de mens. L'homme était dans une parfaite relation avec De Dieu. mens was in een perfecte relatie met God. Mais qu'est-ce qui a causé la crise? Maar wat heeft die crisis veroorzaakt? Là, nous venons de lire quelque chose d'important. Hier hebben we iets belangrijks gelezen. Il y avait un animal très risé au milieu du jardin. Er was een kwaadaardige dier in de tuin. Il n'était pas intelligent, Hij was niet intelligent, mais il était risé. maar hij was heel erg slim. Quand on parle de la rise, Wanneer we daarover spreken, kwaadaardig. Kwaadaardig is dat. Oh, alléluia. Ne faut pas confondre l'intelligence Intelligentie moeten we niet verwarren et la rise. met kwaadaardigheid. Rise. Kwaadaardig zijn, Mais want die kwaadaardig is niet alleen slim, maar heeft een slechte wijsheid. En vele mensen hebben niet alleen intelligentie, maar zijn echt kwaadaardig. ils savent comment manipuler des choses. Zij weten hoe ze dingen kunnen manipuleren. Quelqu'un qui est risé, Iemand die kwaadaardig il a is, la capacité heeft de de capaciteit transformer des om choses dingen te ou transformeren, bien de manipuler des om choses. dingen te manipuleren. Oui, mais ça n'a mutu mususu. Er zijn mensen, On a un problème je inaye. hebt een probleem met Azana to. ze hebben ongelijk, Ma koko manipulango. maar ze kunnen zo Ya komi manipuleren na raison. dat zij gelijk Yo hebben komi na to. en dat jij ongelijk hebt. Bakobe na kaza mayele En makasi. ze zeggen, hij is zo slim. Ah mayele makasi te maza Nee, hij risé. is kwaadaardig. C'est la nature du diable. Dat is de natuur van de duivel. L'accusateur. De beschuldiger. Lorsqu'il a cherché par tous les moyens, Toen hij met alle mogelijke middelen zocht. il a trouvé que parmi tous les Te animaux, midden van alle dieren. il a trouvé le serpent, Vond hij de slang. l'animal qui était risé Het dier dat kwaadaardig was. parmi tous les animaux. Van alle dieren. Et Satan En Satan a profité heeft geprofiteerd. par rapport à cette rise-là. Volgens die kwaadaardigheid. Alléluia. Alléluia. Amen. Bible pekisi biso te tozala mayele. De Bijbel verbiedt ons niet om slim te zijn. Mais faites attention avec la connaissance. Pas op met de kennis. Connaissance ne comme risité. Dat uw kennis niet kwaadaardig wordt. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Amen.
Oh, alléluia. Amen. Comment crise est arrivée? Hoe was deze crisis aangekomen? Satan entra dans le serpent. Satan ging in de slang. Et Satan En Satan a visité le jardin. heeft de tuin bezocht. Mais place l'homme était en sécurité. Waar de mens in veiligheid was. Mais place moutabane qu'on vit. Waar de mens begon te wonen. Mais Leven. place l'homme avec toute la domination. Waar de mens alle heerschappij had. Mais Satan, Maar Satan nu. à côté du pain d'Ascatia serpent. Hij ging in de slang. Le serpent va s'approcher vers la femme. En de slang zal naar de vrouw toe gaan. Et poser la question à la En femme. de vraag stellen aan de vrouw. En laat me ons zeggen. Un homme prudent, Een voorzichtig mens il ne répond pas toutes les questions. beantwoordt niet alle vragen. Et il ne donne pas toutes les informations. En geeft niet alle informatie. Nabandeli. Ik herhaal. Un homme prudent, Een voorzichtig mens. celui qui veut aller de l'avant, Iemand die vooruit wil gaan. il ne répond pas à toutes les Die questions. beantwoordt niet alle vragen. Et il ne donne pas toutes les En informations. geeft ook niet alle informatie. Ce qu'on a habitude, Als je de gewoonte hebt il y a qu'on répondre ma camounion surtout. om alles te beantwoorden. Aux autres, c'est livrer sans le savoir. Je levert jezelf over zonder het te weten. Ce qu'on a habitude, Als je de gewoonte il hebt y a qu'on peut savoir information. om informatie te geven. On les kakali kambute. Je gaat iets niet Je voorbij. faut y bango kaka. Jij moet het gewoon weten. Je faut lo bango Jij moet kaka. het zeggen tegen Pour iemand. courir danger. Je gaat het gevaar in. Nabandeli. Ik herhaal nog eens. Un homme Een prudent, voorzichtige mens il ne répond pas à toutes les questions. beantwoordt niet alle vragen. Donc ceux qui ne sont répondre à toutes les questions, En als ik niet alle vragen donc tu beantwoord, deviens un homme prudent. dan ben je dus een voorzichtige Donc mens. à les secrets même de Dieu. Het geheim van God. Lorsqu'Israël était paniqué, Toen Israël in paniek la was, force de de Dieu kracht van God, se trouve quand l'homme garde le silence. was toen de mens de stilte behield. Oh, amen. Amen. C'est dans notre église. Spreek ik tot de kerk. Nzambazo ebisa Israël. God zei tegen Israël, Pour garder silence, behoud stilte. l'Éternel De Heere combattra pour vous. zal voor jullie strijden. Ebi ke batu bakoke koloba. Mensen konden zeggen, Batu bakoke koagi. mensen konden handelen. Mais silence, Maar de c'est stilte le secret de Dieu. was het geheim van God. Parce que que le silence, Mensen weten niet dat ça fait une stilte réponse. is ook een antwoord. Nalina yebisa mutu moko. Ik wil iemand zeggen, Secret na yo. jouw geheim, Silence na jouw yo. stilte Et ça peut répondre. is ook een antwoord. Na ba question yo surtout. Op alle Il vragen. y a des questions à Er répondre. zijn vragen om te Il y a des questions beantwoorden de rester en silencieux. vragen om gewoon stil te blijven. Il y a des Er situations zijn situaties de donner des om formations. informatie te Et il y geven a des situations de s'aider. en situaties om stil te zijn. L'ennemi a profité De vijand had par geprofiteerd la réponse de la question. volgens het antwoord op de vraag. Et l'ennemi a profité En de vijand had pour geprofiteerd engendrer la première crise. om de eerste crisis te Par rapport brengen. à la réponse Volgens het et antwoord par rapport à en l'information. volgens de informatie. Regardez le monde. Kijk naar de wereld. Lorsque l'information n'était pas comme aujourd'hui, Toen de informatie niet zoals nu is. le monde peut-être était plus tranquille. De wereld was misschien rustiger. Oh, alléluia. Halleluja. Comment ça a-t-il l'information, Vergeet niet informatie. la communication? Communicatie Eza arme ya munene na ta oyo. is een groot wapen. So in deze tozolobi tijd. na ba armement ya mokili Als we awa, spreken over de on ne pourra beweging, jamais exclure la communication. kunnen we communicatie niet buiten zetten. Oh, amen. Amen. Alléluia. Yango moni na ba monde civilisé. Daarom zie je in beschaafde wereld, Na ba monde élevé. in een verheven Balinga wereld, kon négliger médiaté. willen ze de media niet verwaarlozen. Coronavirus c'est juste un impact pour la nini. Waarom heeft coronavirus zo'n impact? Parce que ça tellement médiatisé. Want het is zo in de media gebracht. Et ça tellement médiatisé. Zo in de media gebracht. Mutu akufi na tongo. Iemand in de ochtenddag Akufi na 8h. om 8 uur Na gestorven, 8h 1 minute. 8 uur 1, Mokili wima baza informé is de nango. hele wereld geïnformeerd daarover. Par rapport à la bongo te. Eerst was het niet zo voor Ne je. jouez pas avec la force de Doe l'information. niet met de kracht van informatie. L'ennemi a profité à cela. De vijand heeft ermee A geprofiteerd. utilisé la communication de l'information. Communicatie of informatie gebruikt. Yoka question. Luister naar de vraag. Est-ce que Nzamba lobaki? Heeft God werkelijk gezegd Que nobolia te babiloko nyonso eza na kati ya jardin. dat u niets mag eten van de vruchten in de tuin? Lui, il avait déjà l'information. Hij had de informatie al. Il avait déjà la connaissance de la chose. Hij had de kennis al daarvan.
Mais il a voulu profiter. Maar hij wilde profiteren. De ce qui sort dans le cœur de l'homme. Door wat uit het hart van de mens komt. Ik wil iemand zeggen. L'ennemi. De vijand. Kent niet alles. Want hij is niet alomwetend. Hij profiteert van wat jij zegt. De vijand kent niet jouw gedachten. Hij heeft niet de capaciteit om je gedachten te doorgronden. Maar hij profiteert van wat jij spreekt. Oh, halleluja. Amen. Halleluja. De vijand profiteert wat uit ons komt. Hij stelde de vraag aan Eva. Heeft God werkelijk gezegd dat u niets mag eten? Pas op. Op alle vragen. Is het werkelijk zo? Dat wil zeggen. Hij kent het al. Maar hij wil het verdraaien. Is het werkelijk zo? En als? Het zijn strikvragen. Want iemand die het niet weet, zal een andere vorm hebben van zijn vraagstelling. Maar als iemand komt en zegt, is het werkelijk zo? Hij had de kennis daarvan al. Maar hij zocht een middel om het te verdraaien. Oh, amen. Amen. Halleluja. Heeft God werkelijk gezegd om niet te eten van alles wat in de tuin is? De vrouw begon te antwoorden. Nee, het is niet zo. God heeft gezegd, laten we niet eten en ook niet aanraken. In elke antwoord. In elk antwoord. De mens heeft altijd de neiging om toe te voegen wat hij niet heeft gehoord. Oh, halleluja. Halleluja. Als ik iets in het oor van Pastor Jonathan zeg, totdat het bij iedereen komt in de zaal, het zal de oorspronkelijke vorm verlaten en een vorm geven die iedereen hoort. Iedereen heeft een eigen manier van horen en ook van het overdragen. Wanneer je het weer terug hoort, heeft het zijn zin, de betekenis al verloren. Oh, halleluja. Amen. Halleluja. Daarom zijn vele mensen. Ze komen iets tegen je zeggen. Maar zeg tegen niemand. Hè? Maar ik ben al iemand toch? Amen. Amen. Faites attention à votre ndenge. Pas op voor zulke mensen. Zeg Zeg tegen niemand. Zul je begrijpen, ze hebben het al tegen iemand. Zet jou in een bepaalde situatie. Zeg wanneer het hun zelf zijn aan de basis daarvan. Spreek ik tot de kerk. Heeft God werkelijk gezegd om niet te eten van dit alles? La femme a répondu. De vrouw had geantwoord. Elle pouvait même éviter la question. Zij kon de vraag vermijden. Premièrement, ten eerste, elle pouvait éviter. Zij kon vermijden. Elle n'était pas présente. Was zij niet aanwezig. Elle n'avait pas la maîtrise. Zij had niet de beheersing. Du commandement. Van het bevel. De l'instruction. Van de instructie. Que Dieu a donné à Adam. Die God aan Adam had gegeven. Ne répondez pas. Beantwoord la niet. situation qu'il ne maîtrise pas. De situatie die hij niet zelf beheerst. Oh. On continue. Halleluja. Beantwoord niet. Op domeinen waar je geen beheersing van hebt. Dus de vrouw. Kon die vrouw vermijden. Of wijs. Zeggen. Deze vrouw moet aan Adam zeggen. Hij heeft het goed gehoord. Amen. Amen. Maar zij antwoorden. Alles wat in de tuin is. Laten we maar eten. Maar de boom van kennis goed en kwaad. Dat we niet eten. En ook niet aanraken. God had dat niet zo gezegd. Het antwoord. Er was iets bij toegevoegd. En de vrouw profiteerde daarvan.
Toen hij profiteerde van dat antwoord. Hij zei nee. God heeft dat niet zo gezegd. God weet wel wanneer je die vrucht zal eten. Zul je worden zoals God. Alléluia. Je zult worden zoals hij. Dat woord le cœur de la femme. Had het hart van de vrouw aangeraakt. Devenir comme Dieu. Worden zoals God. Oh. Comment ça? Hoe kan dat? Devenir comme Dieu. Hoe kan ik zoals God worden? En oubliant. En zij vergat. Dès le premier jour. Dat vanaf de eerste dag. Lorsque Dieu a créé l'homme. Toen God de mens had geschapen. Il a dit geschapen. que faisons l'homme à notre image. Hij zei laten de mens maken in ons eigen beeld. En in onze gelijkenis. Donc la femme. Dus de vrouw. Et son mari. En de man. Ils étaient déjà comme Dieu. Waren zoals God. Oh, alléluia. Amen. Is dat danger? Het is een gevaar. Dat je iets zoekt wat je al hebt. Is dat danger? Het is een gevaar. Als je onwetend bent van wat je al hebt. Is dat danger? Het is een gevaar. Als je onwetend bent van de mogelijkheden die je hebt. De mensen die vooruit gaan. De mensen die bewust zijn van hun identiteit. Amen. Amen. Alléluia. Als iemand een identiteitscrisis heeft. Hij zou overal gaan. Er zijn mensen. Ze staan elke dag op. Ik zoek de waarheid. Waar zoek ik de waarheid? De waarheid is Christus. Als u Christus hebt, heb je de waarheid al. Waar wilt u nog de waarheid gaan zoeken? La femme de vrouw nu a été bouleversée was op haar kop gezet. Par cette information. Door deze informatie. Vous deviendrez comme Dieu. Je zult worden zoals en oubliant lors de la création. Dat tijdens de schepping. Dieu l'a déjà créé comme lui. God had haar al geschapen zoals hij. Leeft de natuur van God. On a besoin de Satan ya yebisa yo yango. Dat gaat ook voor iemand informeren. Elke waarheid uit de mond van Satan is een leugen. Peut sembler être bien. Het kan misschien goed lijken. Peut sembler être bien. Het kan goed lijken. Mais toute vérité maar elke qui sort dans la bouche de l'ennemi, uit de mond van de vijand is een leugen. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Battement bazalé na service à délivrance. Mensen waren bij zo'n bevrijdingsdienst. Toen ze begonnen te bidden. Ze gingen bidden voor iemand die slechte geest had. De demonen begonnen te spreken. Om hen af te leiden. Als ze dichterbij wilden komen. Oh, jij laat het maar. Jij plicht om te. Hey, je man is daar toch? Verwarring in te midden van de voorbeelden. Dat je zo dichterbij komt. Die komt dichterbij, die wordt zo. Ze laten de bevrijding laten. Of wat moeten ze doen? Eentje had moed gekregen. Hij zei, wees stil. Elke waarheid uit je mond is leugen. Het probleem is, je moet eruit gaan vandaag. Amen. Oh, halleluja. Halleluja. Gelijk. Wat heb je? Courage aujourd'hui dans waar heb je die moed vandaag gekregen? Ce qu'il disait, ça semble être vrai. Het leek echt te zijn. Ça peut être vrai. Het kan echt zijn. Mais le problème, maar het probleem is, lui depuis le commencement, la Bible l'appelle l'accusateur, le calminateur, celui qui accuse les enfants de Dieu. Le problème il y a au milieu des enfants de Dieu, c'est de payer des sorties. Is om te gehoorzamen. De kerk hoort mij niet. De kerk van de Heer. Wij onderhandelen niet met demonen. De kerk van de Heer. We geven het bevel. Halleluja. Dans l'église du Seigneur, je parle et je répète. Dans l'église du Seigneur, là où tu règnes, nous ne négocions pas avec les démons, mais nous donnons l'ordre pour exécuter. C'est dans l'impératif. Het is een gebiedende wijs. Jésus a dit, Jezus zei, vous chasserez les démons. Ze wegjagen. Il n'a pas dit que vous discuterez avec les démons. Là on parle de Jésus, les démons ont ça le choix d'obéir et quitter. Ze moeten gehoorzamen en verlaten, demonen.
L'accusateur de aanklager, n'a pas la place dans la vie des humains. heeft geen plek in het leven van mensen. Je hoort mij niet. Je parle à ton ennemi. Ik spreek over je vijand. L'accusateur De n'a aanklager pas part. heeft geen deel. Laisse-moi vous dire comme Néhémie a dit. Zoals Nehemia heeft gezegd. Néhémie a dit à Sambala. Nehemia zegt tegen Sambala et Tobija. Ils ont pu combattre Néhémie. Ze wilden tegen hem Néhémie strijden. a dit. Nehemia zei, L'œuvre s'achèvera. het Mais werk zal vous eindigen. n'avez ni part ni droit. U zult geen deel hebben of recht. L'ennemi n'a pas droit ni part. De vijand heeft geen Dans recht l'œuvre of que tu deel as bâtie dans ta vie. aan het werk dat God is begonnen in uw leven. C'est dans un pays. Spreek in tot de kerk. Nazolo bazana ni part. Hij heeft geen deel, zeg je. Bible ke plus le lobby Hij ni gaat verder. souvenir. Niet eens Je lingo lo herinneren. bazana ndoko ya kokanisi na Er is yete. niets waaraan we hem kunnen herinneren. Na vie na In yo. jouw leven. Tu n'as pas trace de l'ennemi à ses Je souvenirs. hebt geen spoor van jou dat de vijand eraan terugdenkt. Makamwana. En deze dingen, Ça touchait le cœur de la femme. het heeft het hart van de vrouw aangeraakt. We bracht makambo beba En yangwana. dat is waar het erger ging. Ayambuma. Ze at de vrucht Azui apesi pe bipa ya mubali. en ze gaf het ook aan de man. Ba doctrine boti wana. En doctrines kwamen daar Les uit. gens ont dit. Mensen zeiden, Bisu balobi. anderen zeiden, Opsima ya koliambuma na wana. eten van de vrucht, Ba comprendre que non c'était ni. hadden ze begrepen dat ze naakt Ba waren. bisu balobi. Anderen zeiden, C'était l'adultère. het was ontucht. Mais la Bible. Maar de Bijbel, Il place ces adultères, il parle de l'adultère. waar het ontucht is, spreekt over La ontucht. Bible, c'est le livre qui n'a pas de tabou. De Bijbel is een boek zonder taboe. Oh, alléluia. Bana ya loti babimana tata la bango Bible lobi lango De bongo. kinderen van Lot gingen met de Donc vader la van Bible Lot ne pouvait pas cacher les choses là dès le slapen. De commencement. Bijbel had het niet verborgen. Comment est-ce que c'est l'adultère? Hoe kan het ontucht Parce que zijn? l'homme, lorsque Dieu a créé Want l'homme, toen God de mens had geschapen, il a béni l'homme. had de mens Il gezegd, a dit soyez féconds. hij zei, wees Et onvruchtbaar. multipliez-vous. En Donc il y avait déjà l'autorisation Dus de toestemming de was se er al coupler. om zich te Ça fait déjà verzoenen. l'autorisation de Dieu. Toestemming van God Comment was er. peuvent-ils venir encore? Hoe kunnen ze Un er weer adultère. komen en ontucht zeggen? Yozo yokangate. Volgens mij niet. Ozo yokangate. Volgens mij niet. Quand il y a ma doctrine belle, nous imaginons des choses. Wij verbeelden ons niet. Nous pensons des choses. Wij denken dingen. Donc comme Michel de We réalité. maken het als een realiteit. Non, ce n'est pas ça. Dat is het niet. Amen. Amen. Celui qu'on comprend, tu comprends. Als je het wil begrijpen, begrijp je het. La Bible De Bijbel s'interprète à elle-même. vertaalt zich haarzelf. Oh, Amen. Amen. Alléluia. Amen. La Bible s'interprète à De elle-même. Bijbel vertaalt zichzelf. Comme sous Balobi, Anderen zeiden, serpent, de slang Abimakina Eve. ging met Eva uit. Il place pas problème et bandit. Dat is waar de problemen Mais gingen. la Bible n'a pas dit ça. Maar de Bijbel heeft dat niet gezegd. La Bible a dit, De Bijbel zei, ils ont mangé. ze hebben gegeten. Si c'était un problème de l'adultère, Als er een probleem la Bible n'a pas honte de prononcer cela. De Bijbel heeft geen schaamte om dat uit te spreken. Oh, amen. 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 Nazoba ndima yo linko ndima. Wilt u dat geloven? Comprendre yo linko Begrijp comprendre. wat u wil begrijpen en geloof wat u Pour wil. Bible ça n'a pas question tabou Want te. de Bijbel heeft geen taboevragen. Il place ces adultères ba benga kangwa Waar adultère. ontucht door overspel is, Ba wordt benga het kedoko genoemd. nyoso na kombo nango. Alles wordt genoemd bij haar naam. Oh, amen. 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 Ba misoba, ba pesi prétexte ba lobi. Anderen zeiden weer, Fouini yo ba kwe kolia. welke vrucht konden ze Pour eten? ba se retrouver ni. Om zich naakt te Donc maken. c'était qu'à l'adultère. Dus het was ontucht. Non, Bible lobi ango De te. Bijbel heeft het daar niet over. On doit se taire, mais place Bible se We taire. moeten stil zijn waar de Bijbel stil is. Oh, amen. Amen. Ça a créé beaucoup de Het choses. heeft zoveel dingen gecreëerd. Le problème est bandit. De problemen zijn begonnen. L'homme De mens, qui était censé de dominer. die verplicht was om te domineren. La crise est venue. De crisis was gekomen. Le Kolanzamba Zanzam En omdat God God is, a qu'on visiter l'homme dans le jardin. kwam de mens bezoeken in de tuin. Comme était l'habitude de Dieu. Zoals zijn gewoonte was. Dieu visitait l'homme dans le jardin. God bezocht de mens in de tuin. Dieu venait pour visiter l'homme. God kwam om de mens te bezoeken. Au lieu de rendez-vous. Op de plek van ontmoeting. Zamba commis. En God kwam aan. Dans le lieu de Op rencontre. de plek van ontmoeting. L'homme n'était pas là. De mens was daar niet. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. La première tendance de l'homme, De eerste neiging van de mens. quand
Quand il y a un problème, wanneer er een probleem is, de eerste neiging van de mens, als iemand een probleem heeft met God, of een probleem met de mens, de eerste neiging, de eerste kracht, is het vluchten. Alles wat we laten zien, dat zijn gevoelens. Oh, ja, ça persévérant. Oh, hij volhardt. Maar première défense, ya maar iemands eerste verdediging is om te vluchten. L'homme devant situation. De mens voor een situatie. Première défense, ya mutu. De eerste verdediging is vluchten. Deuxième chose. Tweede. Défense, ya mutu. Iemands verdediging. Verstoppen. Alléluia. Amen. Alléluia. L'homme avait un problème avec Dieu. De mens had problemen met God. Une réaction à l'imoso. De eerste reactie. L'homme a fui devant la face de Dieu. De mens vluchtte van het aangezicht van God. Et l'homme s'est caché. En de mens verstopte zich. Quand il y a une crise, wanneer er een crisis is, quand il y a une situation, wanneer er een situatie ou bien un problème in Nzambe, of een probleem met God, ou bien un problème in Mutu, of een probleem met iemand, et automatique. Niets is automatisch. Mens vlucht niet zomaar. Ou bien un problème in Nzambe, of hij heeft een probleem met God, ou bien un problème in Mutu, of een probleem met de mens zelf. Oh, alléluia. Ook al zeg ik heb geen probleem. Ik heb geen probleem. Donc, il y a toujours problème. Het is altijd een probleem. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Mutu, première réaction ya mutu. De eerste reactie van de mens. Première réaction ya mutu. De eerste reactie. Als er een probleem in Nzambe. Als er een probleem heeft met een probleem in Mutu. Of met de mens. Première réaction ya mutu, l'homme il doit prendre le recul. Zijn eerste reactie moet even treden, verstoppen. Oh non, abata mananga. Nee, ik ga even verbergen. Natina bomba mananga. Ik wil me even verstoppen. Nee, ik wil geen probleem. Donc c'est qu'il y a déjà un problème. Dus er is zo'n probleem. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Zoals ik die jullie preek. Wanneer ik wakker werd. Oh, ik zou niet meer naar de kerk gaan. Maar ik wil geen probleem. Dan zeg ik of ik heb een probleem of probleem met de mens. Donc je dois prendre le courage de l'arranger. Dus ik moet nemen. God is een specialist. Hij heeft crisissen niet zo ver. Jezus zegt het altijd. Il y a des problèmes, on doit en parler. Er zijn problemen waar we over moeten spreken, over praten. U hoort mij niet. Je parle de la crise et de la résolution de la crise. Crisis en de oplossing daarvan. Ma fille est bénie dans la crise. Vele levens zijn in crisis. Ma fille est bénie dans le problème. Hebben problemen. Ou bien problème in Nzambe. Of een probleem met ou bien problème in Abatu. Of een probleem met mensen. L'homme a fui devant la présence de Dieu. Vluchten van Gods tegenwoordigheid. God zocht hem. Ben je Adam? De plek van ontmoeting. Waar ben je Adam? Luister naar Adam. Ik hoorde je stem. Maar ik werd bang. Oh. Modératrice Nzamba Pambola ye. L'éternel est ma force. L'éternel est ma lumière. Mais qui aura-je paix? Ben ik bang. C'est qu'il y a un problème avec Dieu. Wil zeggen dat er een probleem is met God. Quand l'éternel est ta lumière, il n'y aura pas paix. Zult u niet bang zijn. Quand l'éternel n'est plus ta lumière, David a dit, l'éternel est ma lumière. L'éternel est ma force. Mais qui aura-je paix? Angst is niet jouw recht. Maar condition ter voorwaarde dat God jouw licht is. En condition dat God jouw kracht is. Si l'éternel est ta lumière, als de Heer jouw licht si l'éternel est ta force, als de Heer jouw kracht is, qu'est-ce que l'homme peut te faire? Wat kan de mens jou dan doen? Wat kan iemand jou si l'éternel est ta force, als de Heer jouw kracht si l'éternel est ta lumière, als de Heer uw licht is, de qui aurais-je peur? Voor wie zou ik vrezen? L'homme de mens a fui devant la France de Dieu. Vluchtte voor Gods aangezicht. Il a dit j'ai eu peur. En zei ik werd bang. Je me suis caché. Ik ben me gaan verstoppen. Et l'on n'est pas caché. Wat is dat? David a compris. David had begrepen. Waar zou ik vluchten voor God? Waar kan ik verbergen? Adam croyait se cacher devant Dieu. Adam dacht zich te verstoppen voor God.
Het is niet waar te verstoppen voor God. Ook al ga je onder een rots. Luister naar de kennis van God. Luister naar de Hij kent de spoor van het water. Hij ziet de mier zelfs onder de rots. Waar zult u vluchten voor God? Het is tijd om jezelf te presenteren voor God. Ik ben een zondaar, vergeef mij. Oh, alléluia. Amen. Waar kun je vluchten voor? C'est l'heure de retourner vers notre Het is Dieu. tijd om terug te keren naar onze God. God heeft geen schrift. Alleen hij bijhoudt. Vandaag ben je zo. Het is een God van liefde. Hij wacht op jou om jou te vergeven. Hij wacht op jou om jou te ontvangen. God heeft de natuur van de Vader. De Vader die niet spreekt over herinneringen. God, als je terugkeert naar hij zal niet opnoemen. Oh, je had dat gedaan. Je had zo gedaan. Vandaag ben je niet. God wacht op jou. Wanneer je terugkomt. Hij komt om jou te ontvangen. Gisteren was ik gezegend. De apostel die zegen. Er zijn maar één man. Die schuilt de kerk uit. Schuilt de pastors uit. Gaat weg van de kerk. Na jaren. Na maanden komt hij terug. Bij de deur aangekomen. Het protocol wil hem naar achter zetten. Maar hij vermijdt. Hij wordt hij wordt het bij de pastor zijn. En de vrouw daarvan. Alléluia. En de pastor in de kerk. Zijn hart is zei tegen pastor, ik ben expres terug. Oh, alléluia. Alléluia. Voor jouw redding. Kom expres terug. Voor jouw redding. Kom expres terug. Voor jouw redding. Wees een geweldenaar. Er is een probleem die je niet begrijpt. Er is een probleem die je niet begrijpt. Er is niet iets waar ik me voor kan schamen. Dat is de redding. Mensen kunnen mij waarschuwen voor Jezus. Mensen kunnen mij zorgen voor Jezus. Als het voor Jezus Christus is. Als ik om neer te knielen voor jou zal doen. Het is voor mijn redding. Wat mij bezighoudt is de eeuwigheid. Ik wil me niet verbergen. Wat mij bezighoudt is de eeuwigheid. L'éternité me préoccupe. De eeuwigheid houdt me. Maar consent alors la terre pour la passer. Ik wil de hemel niet missen vanwege de passer. Consent alors la terre pour la frère. Vanwege de broeder. Il faut s'arranger, doit s'arranger. L'éternité me préoccupe. De eeuwigheid houdt ons bezig. J'ai eu peur, je me suis caché. Ik was bang en daarom ben ik me gaan verstoppen. Samba lobby. God zei. Est-ce qu'on lit un boom? Heb je van de vrucht gegeten? On a petit saraï. Die ik jou had verboden. Alléluia. Alléluia. L'homme pouvait assumer directement. Kon het gelijk toegeven. Oui, j'ai mangé. Ik heb ervan gegeten. Pour quelque chose à tout simple. De vraag was: est-ce qu'on lit un boom? Heb je gegeten van de vrucht? Had je gegeten of niet? Est-ce que Nzamba toen nani mutapia kiyo? Had God gevraagd, wie heeft het jou gegeven? Comprenons la question. Begrijp de vraag. Est-ce que tu as mangé? Heb je gegeten? Il a mangé ou il n'a pas mangé? Heb je gegeten of niet? On participe non? Laten we doen. Est-ce que Nzamba toen nani mutapia kiyo? Heeft God gevraagd, wie heeft jou gegeven? Nous avons toujours la tendance de développer des choses. Wij hebben de neiging altijd om dingen bij te zetten. Laten we het accepteren. Heb je het gegeten? Waar heb je het zo gedaan? Zie je persoonlijk dan deed ik ook zo. Dat was niet de vraag. Heb je het gedaan of niet? Heb je het gegeten of niet? Vraag even aan iemand, heb je het gegeten of niet? Oh, halleluja. Jokalong. Luister naar de mensen. Discours ya bandaka ne bandel. Toespraak die hebben gehoord. Maar discours ya muteume na kate. Welke toespraken eindigen altijd? Na Genèse chapitre 2. Genesis hoofdstuk 2. Asepela. Hij was blij. Voici l'os de mes os. La chair de ma chair. Ah, yonde senga mutema na nga. De vreugd van haar. Mais le verset 3. La femme que tu as mis à côté de moi. Elle change à chaque minute. L'homme il parle, c'est
l'abondance du cœur que l'homme parle. Sokalia dondia sepeli. Sokalia baluki na ye. Gaat hij de andere kant op. Jango Bible l'obédience reste fidèle. Daarom zegt de Bijbel God. Adam is changer ya tika li fidèle. Bibi si toi il faut aux hommes à l'âme. Sokalia bibi sa mort. On bibi sa naba tu baye l'église. Naba tu batika li na ndako. C'est la finalité de Dieu. On met sa moula. On va tu baye l'église. Naba tu batika li na quartier. C'est la fidélité de Dieu. Dat is zijn trouw. Mais l'homme quand il est dans la joie, De mens wanneer die blij is. il part. Hij spreekt. Yo kaka. Oh ja, nee. Donc ne sois pas yana. Ik ben wie ga je naartoe? Ik ben altijd met jou. Jij bent het einde van iedereen. Alléluia. Alléluia. Na yango chaque fois nazalaka. Daarom ben ik ook. On a mutazo ba ah pastor yo ben grand moté na. Als ik een grote preker. Ik zeg Même que la tongo lo ba ozana. Na fongo lo ba se fiele. Tu peux jeter des fleurs. Na ebi que ba fleurs ezalaka muté ba bande ezalaka ebele. Veel stenen. Oh, alléluia. Moi, je n'azote ya ah. Na je n'azote ya ah. Na ebi que na mesana. Bible kokolo la gloire. Mais Dieu soit lobby avec la persécution. Maar Jezus met donc là tu peux avoir la gloire. Mais demain la persécution. Pourquoi se contenter de gloire éphémère? Waarom alleen met et donc ce sont des gloires éphémères. Alleen met die kleine glorie voldoen. Et donc vous allez détruire Bissot. Wat ons verwoest. C'est des gloires éphémères. Is een glorie. Maar gloire auto que n'ango nulle Glorie waar part. we nergens naartoe mee gaan. Est-ce qu'on lie mouma? Heb je van de vrucht gegeten? Est-ce qu'on lie? Heb je van gegeten? Moi je suis qui peut bien. De vrouw die u dicht bij mij heeft gezet. Dieu moutoyer ça qui n'ambo. Zij heeft mij van de vrucht gegeten. Yesu bibongo yo nzamba bibongo yo mwasi. En jij vrouw. Dieu parle binyoka. Zij zei de slang. L'homme n'a pas la maturité de ses responsabilités. Mensen, het is niet volwassen om verantwoordelijkheid te nemen. D'assumer. Om aan te nemen. Problème oh ezanga. Dit is mijn probleem. Situation c'est suis moi le Deze responsable. situatie, ik ben de L'homme verantwoordelijke. cherche toujours le bouc émissaire. De mens zoekt altijd om door te geven. L'homme cherche toujours à qui s'appuyer. De mens zoekt altijd aan wie kan ik het doorgeven. Asimono. Laat het aannemen. Oh, alléluia. Fais partie de Mitalo Bakango. Moeder Patrice zegt het. Chauffeur Azo Kumbambangu. De chauffeur gaat snel. Akumbimbangu. Faut chauffeur Bakange. Faut te baklia balabina kendemba. Baklia balabina pour la niveau que. Faut arrêter. Het is vanwege de stad. Bongo yo kembamba. Faut te baroulage pas tout ça de son mouton. L'homme a toujours tendance de s'excuser. Mens heeft altijd de neiging om soms te geven. Amen. Amen. Tangu l'homme a sali ndengwana. De mens heeft dat gedaan. L'homme cherche la solution. Die zocht naar de oplossing. Solution ya mutu. De oplossing van de mens. Quand il y a une crise, Wanneer er een crisis is. l'homme cherche toujours une solution. De mens zoekt altijd een oplossing. Mais la solution de l'homme Maar de oplossing van de ne sont mens pas une solution durable. is niet een langdurige oplossing. Solution ya mutu. Dus de oplossing van de mens Et sa solution est durable te. is niet langdurig. Solution ni mutu akeluka. Wat is de oplossing die hij ging zoeken? Tango mutu s'est retrouvé. Toen hij zich bevond, Azani. dat hij naakt was. Alors bien famille sali la makassa. Hij zei, ik moet vijgenbladeren gebruiken. Asali makassa. Hij gebruikte de Pour bladeren se couvrir. om zich te bedekken. Aluki solution. Hij zocht naar een oplossing. Mais solution ngo. Maar die oplossing, Ayebi te tango moya ik kobima. weet niet wanneer de zon Yo komt, kauka nango. want het zal uitdrogen. Aozo musala. Hij zal werk Ya ko krijgen saka ba makassa mikolo nyonso. elke keer weer bladeren te nemen. C'est ça la solution de l'homme. Dat is de oplossing van de mens. Aluka solution. Zoek een oplossing. Azokanisa juste Ik solution. denk dat je oplossing Mais hebt nzoka mipesi musala. terwijl je jezelf werk geeft. Amen. Amen. Nzoka nzambe. Terwijl God, Soka yepia solution. als hij een oplossing geeft, Aokota na méthodologie ya muntu te. gaat hij niet in de methode van de mens. Dieu entre dans sa méthodologie. God gaat in die van hem. Méthode ya De nzambe. methode van God Eza différent na méthode ya muntu. is anders dan de methode van de mens. Mutu akosala makasa. De mens zal met bladeren Pour werken se couvrir. om zich te bedekken. Mais nzambe. Maar God Akosalela mutu makasa lisusu te. zal niet met bladeren werken. Nzambe. God Aozwa poso nyama. zal een dierenhuid nemen, C'est qui est durable. wat langdurig is. Solution ya De nzambe. oplossing van God Eza durable. is langdurig. Oh, alléluia. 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 Et l'on est la ligne dans l'oba awa. Wat wil ik hier zeggen? Quand il y a une crise, Wanneer er een crisis is, il y a le système de l'homme er is het systeem van de mens et il y a le système de Dieu. en het systeem van God zelf. Pour la tobima na ba crise, Om uit de crisis te gaan, nous devons sortir moeten wij uittreden dans la résolution humaine uit de menselijke oplossing et entrer dans la résolution de notre Dieu. binnentreden in de oplossing van God. Solution ya mutu. De oplossing van de mens, Ezalaki matiti.
was bladeren. Wat niet langdurig is. Dat was het systeem. Laat me ons zeggen. Elke verandering. On ne change pas seulement les individus. We veranderen niet alleen het individu. Mais on doit s'attaquer le système. Maar we moeten ook het systeem aanvallen. U heeft me niet gehoord. Wat ons probleem is. Nous attaquons les individus. Wij vallen individuen aan. Mais nous n'attaquons pas le système. Maar niet het systeem dat erachter zit. Amen. Amen. On pasteur Sami. Je kunt pasteur Sami weghalen. Pasteur André. Zet pasteur André. Sauf que le système reste le même. Als het systeem on va tomber dans la même situation. In dezelfde situatie vallen. U heeft me niet gehoord. Pour ma Kambo a évolué. Omdat dingen vooruit. Même la politique. Zelfs in politiek. Maar kon changer mutu. Ze kunnen iemand veranderen. Is net mutuka. Dat is een auto. Même voiture. Zelfde auto. Même maladie. Zelfde ziekte. Moet changer qu'un chauffeur. Je verandert. Est-ce que malade est longue? Is de ziekte weg. Maar het probleem is bij de chrétien. Dat is het probleem van christen. Maar changer chauffeur. Ze veranderen van chauffeur. Maar résoudre en panne. Maar hebben niet opgelost wat de auto werkelijk heeft. Donc Nzambe tango yaka. Terwijl wanneer God komt. Pour Nzambe. Voor God. Ako changer kana nu batute. Hij verandert niet alleen de mensen. mensen. Mais il change le système. Hij verandert ook het systeem. De tijd is gekomen. Tobamba elamba ya kalate. Dat we het kleed neerzetten met nieuwe. Jezus zei. Jezus zei. Babambaka elamba ya kalate elamba ya sika. Geen nieuw kleed. Het zal uiteindelijk weer als iets al zwak is. Als je een nieuw kleed neemt. Wanneer je begint te rijden. Het zal toch weer uit elkaar gaan. U heeft verandering van mentaliteit. Verandering van systeem heeft u nodig. God. Hij zei goddelijk. Hij zag het systeem van de mensen had bladeren. Ik ga niet deze dingen in. Ik ga het dier uit. Hij heeft van het systeem veranderd. Amen. Amen. Er zijn vele mensen. Vele christenen. Probleem. Omdat het systeem van mensen. Daarom zijn hun oplossing ook niet. Ga het systeem van God binnen. Het systeem van God. Het is een systeem van een lange termijn. Het systeem van God. Is langdurig. Wanneer God oplossing in een systeem. Il prévoit aussi l'avenir. Hij ziet ook de toekomst. Voorziet ook in de toekomst. De natuur van God. God jaagt niet alleen iemand weg zonder een weg te geven om hem terug te nemen. Dat is het verschil met God. Met mensen. Als mensen iemand laten rusten. Hij wil die persoon zien lijden. Dat zijn man en vrouw die uit elkaar zijn. We zijn op goede in iemands hart wil je zien dat die persoon zie hoe hij zit te lijden. Dat is nee, ze willen dat het slechter met u gaat. Dit is de natuur van de mens. Oh, hij zit echt lijden. Ik zei tegen haar, zonder mij te zien. Oh. Mama kipe. Moeder let even. Hij ziet dat je de vader. Moeder. Iedereen uit je wacht tot de ander het slecht heeft. Maar het is alleen God. Alleen God. Als hij links staat. Rechts wacht hij om je. Als hij wacht om je. Wacht de mens weg. Want hij al een langdurige oplossing gekregen. Hij zei, ik ga een dier doden. Dat is de oplossing voor ons. Ik ga het lam doden. Ik ga de mens bekleden. De mens een dierhuid bekleden. Dat de mens behouden is. Behouden vandaag. Behouden voor altijd. Amen. Amen. Déjà la quatrième jardin. In de tuin. Solution à crise. De oplossing van de crisis. Résoudre crise, Johanna. Quand on va résoudre crise dans le jardin, il voyait déjà Jésus. Zag hij Jezus aan. Amen. Quand on va résoudre crise. Toen hij de crisis zag. Les choses éphémères. Mais Nzambe, azomona déjà Jésus. Jango bomaka nyama. Makila etangi. Asus consolati simutu. Tigala ya bisayo. Yesu azel lamba oye sipana soli na yo. Het kleed dat uw schaamte bedekt.
Jezus het kleed dat uw schaamte heeft bedekt. De methode van de mens. In het oude verbond. Als de mens had gezondigd. Hij komt met een duif. Hij komt met een c'est la méthodologie de l'homme. Dat is de methode van de mens. pardon. Elle est longue, mais la méthodologie de Dieu, c'est pour ôter les péchés. Om weg te nemen. Méthodologie methode van God. Système Yanzam. Systeem van God. C'est God. pour ôter pour toujours. Is om weg te nemen voor altijd. Oh, amen. Amen. Alléluia. Mutoza la méthodologie. De mens heeft een vandaag ook niet komen. Il donne la solution pour une fois. Geef de oplossing eens voor altijd. De Bijbel zegt. Een hoge priester auprès du Père. Dicht bij de Vader. Die zelf is niet met een offer of wat dan ook. Maar hij was zelf het offer. Hij was zelf het offer. Hij was zelf de priester. En hij zelf ook het offer. Alléluia. Alléluia. Ik hou ervan om ouderen te horen preken. Ook jongeren hou ik ervan om te preken. Maar meer ouderen. Jongeren houden van fire. We need fire. We need fire. Maar één dag hoorde ik een vader preken. Stel hem de vraag. Jezus Christus had geen zonde begaan. Had geen zonde. Niet met zonde begaan. Waarom worden gedoopt dan? Want de doop van Johannes was voor vergeving van zonde. Hij had geen zonde begaan. Maar waarom heeft hij geaccepteerd om gedoopt te worden? Iedereen in de zaal. Dit is echt een lastige vraag. Je doorzoekt de Bijbel. Je ziet het niet. Die vader stond op. Hij zei nee. Christus heeft geaccepteerd om gedoopt te worden. Omdat hij zelf het offer was. En hij zelf de priester. Elk offer dat werd gegeven moest eerst gewassen worden. Hij wist dat hij moest wow! Alléluia! Ozwe quoi? Ozwe wanneer faut je pas mikolo? Dat moet van de ouderen komen. Ja, makambo ezaka te non pour venir voir te bon venir voir. Il y a des situations non pour venir voir te kokangote. Waterlopen zal niet kunnen. Il y a des moments en l'église. Er zijn momenten op de kerk. Besoin de la sagesse de Dieu. Wijsheid van God nodig heeft. Le système de Dieu. Het systeem van God. Amen. Système de l'homme. Het systeem van de mens. Is alleen tijdelijk. Mais le système de Dieu. Het systeem van God. C'est le système durable. Is langdurig. We willen uit de crisis gaan. Cherchons le système de Dieu. Zoek het systeem van God. Amen. Amen. Nature de l'homme a toujours tendance de se fuir. Heeft altijd de neiging om te vluchten. A toujours tendance de se cacher. Neiging om zich te verbergen. Mais la nature de Dieu. Maar de natuur van God. Hij komt om ons te zoeken. Hij wacht er niet totdat we heilig waren. Dat wij goed waren. Terwijl wij nog zondaars waren. Was Christus voor ons gestorven. Hij was niet gestorven. Il était mort parce que nous étions des pécheurs. Hij was gestorven omdat wij zondaars waren. Oh, alléluia. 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 Il y a des moments. Er zijn momenten. Hein, papa? Il y a des moments. On m'a dit une situation difficile. Een moeilijke situatie. Alleen die persoon die hem uitzag. Maar Jezus heeft ons lief gehad terwijl we nog zondaars waren. Het systeem van God is anders dan ons systeem. In onze natuur zoals l'homme aime frimer. De mensen houden daarvan. Ah, il y a boudé, mais la nature de Dieu, c'est ne pour nous accueillir. La nature de Dieu, il vient nous chercher aux Awa. Non, pourquoi les gens sont Luka Moutoumoko aux Awa? Alléluia. Alléluia. Non, pourquoi les gens sont Luka Yozawa? Quand Dieu nous cherche, wanneer God ons zoekt, la justification hij wacht niet op onze il propose déjà une solution. Rechtvaardiging. Hij stelt een oplossing.
Daarom die dag. Die verloren kind. C'est le grand frère qui veut accuser. Dat was de grote broer die C'est le grand frère qui dira au père. Die zal zeggen. Ik heb geen tijd, laten we een feest houden. Oh, Yozo Yokangate. Yozo Yokangate. Nazolo Tata. Il se préoccupe pas ça, il l'a fait. Houdt zich bezig om het feest voor u te houden. Non, non, la fête, mon besoin ça là. Er is een feest in de oh, la salaki ya kompunga zo zonga na ndaku. Celui qui était perdu, il rentre à la maison. L'appel de Dieu cet après-midi. De roeping van God. Rentre à la maison. Is keer terug naar huis. L'appel de Dieu cet après-midi. Rentre à la maison. La solution du monde est éphémère. Mais la solution de Dieu c'est durable. De oplossing van God is langdurig. Solution ya Nzambe c'est De oplossing van God is niet het mais solution ya Nzambe c'est pour ôter. Maar om weg te nemen. Amen. Amen. God heeft geen schrift waar je naar bijhoudt. Jij, in 2005 heb jij dit gedaan. In 2016 ook. En nu ook weer. Wanneer God naar u kijkt. Hij zegt, mijn zoon, ik vergeef jou. Laat het systeem van God binnentreden. Amen. Amen. Si nous voulons la résolution des crimes, als wij de resolutie of de oplossing van God binnentreden, laat het systeem van God binnentreden. Dat God u zegent met zijn stem. Ik bevestig dat hij heeft gebeden. Want er was l'agneau qui était flagellé pour nous. Een lam dat was geslagen. Sinds de tijd dat God al een lam had voorzien. Amen. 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 Maar het lam kwam door middel van een vrouw. Die vrouw die de deur voor de val was. En God zei, door middel van jou, jouw zaad, degene die uit zou komen, kop van degene die jou heeft laten vallen verpletteren. Dingen die ik zeg. Wanneer een vrouw opstaat. Wanneer een vrouw opstaat. De moeders zijn nog niet opgestaan. Wanneer een vrouw opstaat. Laat me ons zeggen. Laat me ons zeggen. Jacob was Jacob. God zag hem. Maar Isaac. Hij wilde Esau zegenen. Hij wilde Esau zegenen. Want de vader respecteert de normen. Maar de moeder. Hij kent de moeder kent de openbaring. Toen de vader was gezegend, de moeder ging binnen. Toen ze had gebeden. Thuis moet je moeder bidden. Vader ziet het niet, moeder bidt. Halleluja. Halleluja. Moeder, u moet bidden. Met zijn zwangerschap. Maar de moeder weet dat in mij. Zijn alleen kinderen, maar zijn naties. God heeft gezegd. Zit er niemand gezegd. Ook niet tegen haar man. Alleen geboren. En eerst moet mijn zegen ontvangen. Moeder zei, wacht maar. Hij wordt altijd zo wakker. Dat de moeder werd geslapen. Moeder werd wakker. Ze zat te wachten. De man kwam te slapen. Oh, wat van mijn botten. Wat God heeft gesproken met de vrouw toen, weet de man tot de dag van vandaag. U heeft mij niet gehoord. Toen de man uit de slaap kwam, was de vrouw al wakker. Lees de Bijbel dan. Want hij kwam uit de slaap. Hij kwam uit een diepe slaap. Hij werd een beetje wakker. In diepe slaap. Hij was al wakker. Dat zijn vrouwen die de voeten hebben voortgebracht. Jezus liep. Wijn was op. De vrouw ziet niet dat de wijn is. Mijn tijd is nog niet gekomen. De vrouw zegt, doe wat hij jou zal zeggen. Die kent de openbaring. Amen. Amen. Est-ce que nous sommes en église? Jacob
Jacob. Isaac wilde Esau zegenen. Rebecca. Die de openbaring heeft. Dat het zaad dat in mij is. God zei, ze zijn naties. Jacob. Ga snel. Jouw vader. Jacob zegt. Mijn vader zal niet aanvaarden. Ik zal dat die vervloeking op mij komt. Ze was zeker van het. De beeld van de kerk. Ze zijn die natuur van God kennen. Het beeld van de kerk. Ze zijn die hun man kennen. Stuur de kerk tot de wonder. Zelfs thuis. Als de moeders wakker wordt. Het verhaal van het huis. Van het huis gaat vrouwen opstaan. Als vrouwen economie omhoog gaan. Non, il y a besoin de Makambasolo. Non, il y a besoin de Makambasolo. Je spécialiste en administration. Je connais des choses. Son avant dit nazo talonnet nazo monoté. Mais pendant moi c'est nanga côté na maka. Patrice a Mike. Ça la nini? Oh, alléluia. Et ça c'est pour salaire échangé. C'est les mêmes salaires. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Au cours de Moussanga, tongo tongo. Papa n'a pas besoin de 500. Ik heb 500 nodig. Amen. Ik verwijs je door. La lobitoya. Ik zeg niet dat je moet komen. Nous sommes pas secret pour tomber. Ik geef je het geheim. Nous sommes pas secret pour ça. Ik geef je het geheim. Dans la macaron noté à biso. Wat ik ontspreek. Oh, là noté à biso. Wat ik ontspreek. Même le ministère. Zelfs de bediening. Oui, pasteur Moko a à l'église. Eén pastor had gepreekt in. Abengi pasteur Moko. Riep een pastor. Alinga sambe la pona ye. Voor de bidden voor hem. Alobi papa. Hij zei papa. Soki moi sina yo. Als jouw vrouw. Azana ministère te. Geen bediening heeft. Oza boite. Dan ben je mank. Alléluia. Alléluia. Homme de Dieu. Man van God. Introduisons nos femmes dans la parole. Laten we onze vrouw in het woord van God. We zeggen niet dat ze moeten preken. Ze kunnen preken glorie aan God. Als ze waren helpen. Amen. Ik ben aan het slapen. Situaties die komen. Hey, mijn vrouw. Papa, ik ga een afspraak. Ga maar. Ik zal mensen ontvangen in de kerk. Ik neem de sleutel. Moi j'aime ça. J'aime ça. Son nom on a maman baso persévérer. Son nom on a maman baso tombana. N'a dit que banda que s'équilibre. Son banda que s'équilibre, l'église s'équilibre. Dans un pasteur dans l'Afrique. Ik had een pastor in Afrika. Mon comme sous ba lobby. Eén dag zei hij. Toen pasteur na biso so tamu sabiloko na wenze. We zien onze pastor die zijn dingen. Maar toen die pasteur na so tamu sabiloko na wenze. Waarom doet hij dat? Alobi mama moet atindinga. Ze hebben mijn vrouw me gestuurd. Wat ben je voor mij? Waarom doe je? Moi je suis la tête. Ik zei, moi c'est la kingo. Mijn vrouw is de nek. Als ze nek zo beweegt, zal ik toch ook mee bewegen. Comprenons. Dans l'église. Dans de kerk. Yesu azamutu. Jezus is het l'église is la kingo. De kerk is het nek. L'église is alweer Yesu koningana. Als de kerk zo doet, zal Jezus ook bewegen. Dans une solution durable in l'église. Toi tu as Jésus. Dans ma couple, toi tu as Jésus. Laten we Jezus inzetten. In onze koppels laten we Jezus. Parce que tu veux la valoriser ba maman na biso. Vaders, laten we onze vrouwen leren waarderen. On reçoit consolation mon cœur We zullen ons krijgen. Nous allons na nature net ya machombe. We hadden een andere natuur. Bandana kola na botama. Dus ik ben opgegroeid. Na kan filage te. Pona nini mukele ka. Me bandana bala. Dus ik ben getrouwd. Na kolon la kosimo lobi eh oyo za taille. Me sa ini femme. Oh yo zo beti la lipambo dina kama boko te. Yo zo beti la lipambo dina kama boko te. Hallelujah. Hallelujah. Na ye tombo na mwasi na ngate. Mais dans zone ba na grâce que le Seigneur est. Maar de genade spreek ik over. Quand elle prie vraiment. Wanneer ze bid zij. Mais l'église, au-delà de tout cela, nous avons Jésus, le véritable époux. De vader. Oh, l'église est singulière pour ça. Waar de kerk. Christ, il y a l'église.
Uit de situatie te komen. Confions à la méthodologie de Jésus. Laten we vertrouwen op de methode van Jezus. Le système de Dieu. Het systeem van God. Uit het systeem van blazen. Laten we het systeem van het lam nemen. Amen. Amen. Neem het systeem van het lam. Dat de kerk van. Neem het systeem van het lam. Het zal je huis worden. Neem het systeem van het lam. Het zal je huwelijk. Neem het systeem het zal je gezin. Dat God ons zegt. We hebben enkele minuten over. We gaan naar het heilige maal. Het maal van vandaag is heel erg cruciaal. Ik weet niet waarom, maar dat is het wel. We hebben tijd voor reflectie. We gaan naar het. Zij die deel zullen nemen mogen staan. Ik zal heel kort zijn.